Ja, dan gaan we over naar het volgende. Boerenpost had een dwarsvisie. En er zijn twee heren die aan de tafel zitten. Tjeerd Dauma en Romke van der Wal, die daar nou bij belussen binnen. Romke van der Wal, dat is een van de initiatiefnemers hiervan, hè? Ja. Waar komt dit? Moest dat? Wie tijd voor een dwarsvisie? Wie er nog niks? Nee, daar bleek eigenlijk bijzonder weinig te wijzen. Dus ik struin wel eens wat op het gemeentehuis om. En daar kreeg ik op een gegeven moment de opmerking van een visie voor het dorp. Nou ja, ik zei, ik dacht eigenlijk naar de season. Dus ik hier eens even contact zocht met mijn plaatselijk belang. En nou ja, daar is eigenlijk niks. Er lijken in de wien wel ideeën en er zijn hele prutte ideeën. We hebben een hele mooie dwarpskrant die al jaren bij iedere boetenposter op de matten valt. Maar net een dwarpsvisie. Nee. En toen? Dan moet er wat gebeuren. Dan denk je van, hey. Nou ja, goed. Toen vonden er wat stukjes van de puzzel in kwamen. Want ik meldde mij bij de voorzitter van Plaatselijk Belang. En Loes van Denderen en Ingrid Rittersma, die zitten in het bestuur. En die zeiden, ja, wij zijn eigenlijk ook wel maar iets bezig. Maar we hadden het nog net goed in beeld, hoe mat dat. Dus toen ben ik eens wat achter de computer zitten gaan en internet wat aanstruind. En dus jongen van, hey, hoe gaat dat? Hoe werkt dat? Nou, zij is een baltje rol in gaan. En met behulp van Plaatselijk Belang hebben we wat mensen bij elkaar trommelen. Ik heb mijn eigen netwerk wat doen. En nou ja, zo ben ik begonnen. En zo hebben we een mooi groepje enthousiastelingen bij elkaar krijgen. En ja, de worden we gewoon in. Ja, want je bent de Rierslid, oud-Rierslid, nog? Oh nee, oud-Rierslid. Ja, politiek nog zeer geïnteresseerd. Ja, maar komt het er een beetje bij dat je zegt, van, nou, ik ga een beetje in de keuken zoeken van de gemeente en ik weet een beetje hoe het werkt. En ik denk dat het in heel veel gemeenten zo werkt van, nee, als dat individu bij een gemeente komt, dat het best lastig is. Maar als dat collectief iets sneller is van, hey, die kan wel uit, dat meer resultaat had. Ja. Dan maar, Jo bent er ook bij belussen. Ja. Wat voor manier? Nou, ik ben op een gegeven moment in het bestuur van Plaatselijk Belang kwam. En eigenlijk een beetje een zij-instromer in de werkgroep. En ik ben op dat moment al bezig met de uitvoering van de centrumvisie. Dus dat ging ik op verzoek van de gemeente. En dat is eigenlijk zo een beetje in elkaar regelen toen die centrumvisie, toen die uitvoering klaar was. Toen was ik al bezig, inderdaad, ik samen met Romke en Oren in de werkgroep. En nou ja, zo ben ik eigenlijk in die werkgroep kwam en ben we daar verder mee gegaan. Dus de centrumvisie is uiteindelijk wordt het de dorpsvisie dan, ja. De centrumvisie wordt het dorpsvisie? Nou, de centrumvisie die is uitvierd en het is nou de dorpsvisie. Dus wij oefenen die kent maar de centrumvisie en nou maken we de dorpsvisie. Ja. Ja. Maar de centrumvisie is dat vooral, Geerstal door middenstand neem ik om? Nou, de centrumvisie is Geerstal toch een bureau die erin gespecialiseerd binnen. En dat is toen ik als beleidsteek vaststeld door de gemeente. En toen er een werkgroep kwam die centrumvisie uitvoert heeft, zeg maar, die de plan maken heeft. Ja. En daar zie je het inderdaad middenstand, Plaatselijk Belang, de ondernemersvereniging en al dat soort. Maar een dorpsvisie veronderstelt dat je dan in contact zit met een beetje in het dorp. Ja. Neem ik om. Hoe ga je hem dat dingen? Nou, hij is een plan schrijven van hey, welke stap maar we ondernemen om tot een goed breed gedragen visie te komen. En toen hebben we met de werkgroep om tafel zitten, een aantal vergaderingen die en er is een uitgebreide enquête gepubliceerd op internet en in de dorpskrant. En aan de hand daarvan hebben wij die visie uiteindelijk filteren. Dus er zijn ik weet zo net meer hoeveel vragen, maar wie best een... Nou, ik denk wel 50, 60 vragen over de 4 verschillende onderwerpen die we hier. En er zijn een hele protte mensen die daarop reageert. Hè. Echt wel honderden. En nou, dat jouwt wel een goede basis van wat denkt de dorp er nou van. Ja. Dus dat is honderden? Ja. Dus inhoudelijk, in feite. Want hoe groot is Boerenpost? Qua inwoners? Boerenpost had zo'n 6000 inwoners. Ja. En we hier een enquête hebben we een roem 200 schriftelijk van wij omkregen. Ja. En ja, dan een keer van hey, dat maar ze tellen naar inwoners of maar ze naar gezinssamenstelling. Want ja, hoeveel wenningen staan er in Boerenpost? Nou, wij hebben daarvan begrepen, eigenlijk wel een beetje back of achtergrondinformatie hellen. Van is dit representatief? Maar 300 en meer dan 200 enquêtes is een representatief aantal. Ja, en wat je nog gewoon een beetje je herinnering op raken. Wat komt er nou met name uit die enquêtes? Wat zijn de dingen die de meesten het allerbelangrijkste vinden? Nou, de hoofdthema's zijn eigenlijk het winkelbestand. De infrastructuur, zeg maar, en de wijnen is een belangrijk iets. En wat een hele opmerkelijke wie, en dat is natuurlijk moeilijk vertalen in een visie of in een dwarsvisie, maar dat de mensen een sociale cohesie misten in Boerenpost.
Dus een cohesie van het dorp. Er zijn al die verschillende initiatieven. Maar de samenhang daarvan, dat miste men toch wel een beetje. En heeft ik een idee hoe dat komt? Want de Buttenpost, ik jij wel eens het is een forense dorp en meesten werken in Greens of in Lauwert. Ja, nou, de vraag stellen is aan mij ook beantwoord. Het is een forense dorp en dat betekent dat, ik denk zo'n beetje 70% van de inwoners het inkomen heel het boet naar het dorp bij. En daar toch mist die samenhang echt wel wat. En er zijn een heel prutte actieve dwarpelingen, maar het hangt net heel bot samen. En waar komt het samen? Dat is in de verenigingen, in het kwartling, bij de voetbal, bij de korfbal. Nou ja, daar zit de binding wel. Maar dat kwam echt gewoon naar voren uit die enquête. En dat vond ik gewoon bijzonder. Ja, en de zoals ik inderdaad maar de mensen die zeggen van we willen graag in Boetenpost wijn blijven. De oudere mensen die willen graag terugkomen naar ouderenhuisvesting. Dan ontstaat er weer plak voor de jeugd om weer de gezinswenningen in te nemen. En ja, dat zit in een cirkeltje. Want omdat er geen wenningen gebouwd worden, of eigenlijk te weinig wenningen gebouwd worden, krijg ik dat er een protte mensen dan boeten het dorp bedarjen. En daardoor krijg ik weer dat de verschenningen natuurlijk weer onder druk komen te staan. Dus dat cirkeltje, dat draait maar rond. En daar moet je op een gegeven moment natuurlijk eens een keer Sjen uit te brekken. Ja. Maar afwezig zitten van dat meer sceptisch gevoel, of dat mijn maar dat een punt is. Ik had bijvoorbeeld die zegt, een soort Hutgriep is ongeveer een vergelijkbaar dorp. Had ik hetzelfde aantal inwoners ongeveer. Daar heb ik al heel lang ditzelfde verhaal. Dus is zoiets op te lossen? Of zie je van, het is wat het is en daar hebben we niks van aan? Ik mijn visie net. Nee. Je kan het benemen misschien, maar ja, wat moet je daar verder ontwaan? Je kan het benemen, je kan er in feite net zo vol ontwaan in. Want je merkt heel vaak van, het komt altijd op dezelfde groep mensen. En dat is iedere keer in die zin net zo vol ontwaan. Dat was er ontwaan, of mensen enthousiast houden in zo'n werkgroep. En dat hebben we nou in het Wollewerk bewerkstelligen. Dat we in ieder geval, denk ik wel net vanzelf. Een feestweek in het dorp gaat net vanzelf. De mensen die moeten dat organiseren. Nou, en die mensen die dat organiseren, die moeten op een goede manier gefaciliteerd worden en ondersteund worden. Nou ja, dat is eigenlijk ook wel een beetje mijn drijven, mijn intrinsieke drijf om dit soort dingen op te pakken en mij terug te gaan. Ja. Er is nog een enquête geweest, maar bij het concept of het plan dat ik presenteerde om het dorp zelf, om daarop te reageren? Ja. Aan de bewoners? Ja. Een inloop in het kwartling. Wie onze conclusie is dus eigenlijk ook een beetje de ijzeren voorraad van het dorp. De mensen die zich belutsen vielen, die zich gewoon splutsen vielen. Alle bestuurders en ex-bestuurders. Precies. Ja. En wanneer begint dit te leven? Als er ergens iets gebeuren gaat bij de in de achtertuin of in de winkelstraat of wat dan ook. Nou, en dan komt dat groepje mensen wat daar dan omheen en wennen bij spreken, die komt dan in beweging, denken wij. Nou lijkt dat een mooie dorpsvisie. Je maakt me om weer aan de gemeente. En dan haak ik al het gevoel van, en nou dan? En dan nu? Maar die centrumvisie wie dat ik al. Ja. Dus die is uitvierd, toch? Ja, maar zo de centrumvisie is uitvierd. Dat is clear, dat is rond. Het centrum is nou weer, zouden we dat graag hebben voor de komende jaren. Ja. Maar nou de rest van het dorp ik. Maar het is inderdaad, maar je moet dat eigenlijk zien dat deze dwarfsvisie, dat is eigenlijk de start van een proces. En dat is net een afronding van iets, maar dat is de start. En dat hebben wij bij de gemeenteraad hebben we dat ik zei van we moeten nou van papier naar uitvoering daar. En dat is in wezen de uitdaging die we bij de gemeenteraad doen hebben. Van let ons nou samen dat oppakken. Want het is natuurlijk de mensen die het Sint-Urg, maar de nieuwe omgevingswet, dat is participatie. Dat is een heel belangrijk ding. Iedereen die moet mij praten kennen. Nou, dat hebben we hier alvast in de voorzet hebben we dat dingen. Maar wij hebben in de gemeenteraad zijn van wij willen nou wel graag samen met hem dit verdere proces oppakken. Toch in wezen nou een masterplan te maken. En zo'n masterplan, dat is in wezen dus wat kenner en wat kost het en is het uitvoerbaar. Die drie dingen, dat is altijd leuk. Want we kennen wel zeggen van we willen 1000 wenningen bijheen moeten passen. Maar als het net uitvoerbaar is, dan bloeien dat papieren plan. En we willen nou eigenlijk naar een situatie dat er een plan maken is wat zowel zeg maar, planologisch en fysiek, maar ook financieel uitvoerbaar is. En daar is de gemeenteraad op dit moment wel even ontzet om daar, zeg maar, om dat dus te faciliteren. We hebben net zijn van, je moet dat doen, we willen het zelf doen. Maar we moeten wel even de ondersteuning en de instemming van je hebben. Dat je hem zegt van,
die dorpsvisie, dat is het verhaal voor de komende jaren. Hij leidt er nou. Hij moet waarschijnlijk nog een keer in de Rie bepraat worden. Toen werkt het net zo. Hij moet toch ergens een keer... Nee, komt er net een klap op van... Oké, wij accepteren dit. Nee, wat het doel eigenlijk is om deze visie... dat er een commitment komt vanuit het bestuur en vanuit de politiek. Hè. En het tijdstip van presenteren is natuurlijk net heel erg onbewust gekozen. Hè. Het is correct voor de verkiezingstijd. Dus de rieden of de fracties zijn natuurlijk druk bezig met verkiezingsprogramma's en wat dan ook. Hier zitten een aantal dingen in die ze oppakken kunnen. Neem het een paar dingen die... Ja, ik zie het vooral snel een te keer denken realiseren aan... ben. Precies, laaghangend fruit, om het maar even ambtelijk te zeggen. Ja. Wat kan er snel oppakt worden? En wat weinig zin kost? Want dat is natuurlijk belangrijk. Hè? Nou ja, er zijn bijvoorbeeld dingen dat de mensen zeggen van... we vinden dat de groenvoorziening en vooral in de wijnweken... dat gewoon slecht verzorgd wordt. Nou, daar kent natuurlijk de mensen zelf op een gegeven moment... en dat is net zo dat dan zijn we dan gewoon de gemeenteplantsoen... maar mee en dat soort zaken meer. Maar het ben wel hele lietse, denk je, dat zij van dat strookje groen wat Jim in eigen tuin aanleidt, dan kerst er wel weer in het te prottelen dat net onderhouden wordt. Maar dan kerst er zelf ook even maar de schoffel terug in. En daardoor krijgt u al een oorbeeld in zo'n Wenwijk. Nou, dat ben wel ding wat laaghangend fruit is natuurlijk. Maar dat kan je zelf organiseren. Daar heeft net een dorpsvisie voor nodig. Nee, dat weet ik wel. Maar goed, oké, dat komt wel uit zo'n enquête. Dat de mensen zeggen van... We vinden dat de groenvoorziening slecht onderhouden wordt, maar daar kerst zelf ook wat aan. En daar kunnen wij natuurlijk als plaatselijk belang ik wil weer een stimulerende en een motiverende rol in spelen naar de mensen daar. En dat is wel het hoeft net alleen nog bij de gemeente waar te komen. Nee. Het is wel een gezamenlijk iets. Maar een visie houdt ik omdat je een stip aan de horizon hebt. Van waar willen wij als Boetenpost in 2000, nou, hier op maar wat, 2020, 2040, hoe moet het eruit zien? Zit dat er in? Ja. Wat er uiteindelijk in staat, is dat er richtingen jongen wordt aan. En dat is wat het dorp wil, en welke kant het uit wil. Deze visie is we hebben mooi drukte en we hebben hem gepresenteerd, want je wil iets oerhandig hier. Het is in feite een dynamisch document, want er moet een stuk beleid uitkomen. Nou, het beleid maakt je wij net, maar dat moet de gemeente in feite komen. En daar moet dit stuk weer een beetje in waarom komen kennen. Nou, die samenwerking met de gemeente, met je wat zegt je ook met de greenvoorzieningen, dat is echt een bekend probleem. In deze hier en flink op bezuinigen, dus hier en daar zijn de kansjes redelijk heeg. Het dorp vindt daar iets van. Er is bijvoorbeeld beleid op maken. Van, er is een buurt in het dorp die doet het zelf. Waarom doen we dat net meer buurten? Het is soms een beetje hap-snap beleid, steeds maar, dat eigenlijk net echt uit de voeten komt. Want misschien zijn er wel meer buurten die dat doen kennen. Nou, zo ben er helpen te versnipperen aan gebouwen. In het dorp je had nog een gymnastieklokaal, je had de squallen die wel wat willen, maar geen uitbreidingsmogelijkheden hadden. Daar hebben we het dorp ook mee bevregen. Wat wil je eigenlijk mij stikken green? Want er wordt vanuit de provincie en vanuit landelijk beleid vaak eerst jongens in het dorp er nog ruimte voor dat wij het dorp uitbreiden kunnen. Nou, dat soort dingen, daar hebben wij het recht om duidelijkheid in te krijgen en dat er een visiestuk uitkomt waar uiteindelijk plannen uitmaken worden moeten. Ja, ik blijf het even terug. Nou, het ziet er trouwens wel mooi uit. Het ziet er keurig uit. Ik zit er wat even in de loop bij verkeer. Het station. Ja, het station is natuurlijk voor boetenposters, voor heel veel boetenposters, en dat kwam ook uit die enquête bij, een heel belangrijk ding. Het is heel makkelijk voor de baan om eerst naar de Lauwerscollege te gaan, naar Squal, vervolgens naar een hogere opleiding en Greens of naar Ljout. Het is een openbaar vervoerhub die zeer belangrijk is voor de hele regio. Dus daar is Boetenpost net uniek in. Het is een regiokern West en wat het Ekblauw wat ons betreft. Het is wat een beetje ondersniet bij het provinciaal beleid. Maar Boetenpost had als vervoershub een hele belangrijke functie in de regio. Vooral van het van het kalm en de brede. En Erik nog iets wat hij nou echt verrast heeft als tas van nou. Dit hiek. Nou, verrast net, maar wel dat het nog eens een keer heel duidelijk maken wordt. Van als wij dus machinaal in Boetenpost door het 10e jaar of over 15e jaar nog een dorp hebben willen waar het goed leven is. Dan zullen we wel bepaalde dingen oppakken moeten. En dat heeft vooral te maken met, en dat komt elke keer weer waarom, dat heeft vooral te maken met woningbouw. En die ruimte die is er. Er ben ik wel wat initiatieven om in het dorp zelf wat ruimte vrij te spelen.
waar toch ik weer andere dingen oplost worden kennen. Bijvoorbeeld het ruimtegebrek van de squallen of zo'n soort dingen meer. En die verschillende stappen, dat is wel goed om dat alle keer achter elkaar aan te knopen. Dat is van oké, als we dit doen, dan is dat het gevolg. En dan kunnen we daar een oplossing voor het orenprobleem vinden. En dat is denk ik wel wat uit zo'n dwarfvisie komt. Ja, er zijn hele concrete dingen in, hè, die van mij, we zitten net al in pakken, maar die redelijk snel op te lossen zijn. Ja. Ik ga nog even het verkeer en veiligheid voor bestingen. Voor een situatie creëren van fiets- en looproutes. Nou, dat is heel ingewikkeld. En zo zijn er hele praktische dingen. Nee, maar daar zullen we ook verkeersbesluiten Ja. van aanbrengen moeten. Ja. En dat is dan vaak zo altijd vanuit de voorstellen, ik doe gewoon concrete voorstellen vanuit de inwoners komen. Dan is dat vaak, dan gaat dat vaak wat sneller dan dat het puur op gemeentelijk niveau oplost wordt. Ja. Hij heeft les van, wat ik vroeger wel vernomen. Dat, kijk, ik ben 2 keer op de kernen in Kaspersen, Sluisterveen en Boedenpoort. Ik had het idee, als boedensteender van deze gemeente, dat Sluisterveen zich wat dominanter opstelt. En dat de Boedenpoort hadden wel een gemeentehuis. Maar dat je... ik wil net zeggen een beetje een Calimero-gedrag vertonen, maar is het een beetje dat je met het gevoel had dat in Sluisterveen meer kent dan in Boedenpoort? Nee, dat gevoel is er denk ik net. Dat is meer een beeldvorming die en een framing wat wel een beetje ontstaan is. In Boedenpost heeft wel een beetje een gevoel onder de inwoners van joh, hier slaagt niks, je kent niks. En hoe komt dat? Denk ik dat men heel erg afwachtend is van het wordt wel regelen. En wij wordt het regelen op het gemeentehuis. Nou, het gemeentehuis zit toevallig in Boedenpost. Het is zo dat vroeger de voorzitter van het plaatselijk belang wie de burgemeester. Ja, dat is natuurlijk een hele nieuwe constructie, want dan zit je heel dicht bij het vuur. Ja. En nu moeten ze de regie zelf volle meer zelf pakken. En ik denk, Veensters en de Harkema, die dwarpelezer Steve kwam erom, daar zit volle meer strijdkracht in en om dingen voor elkaar te krijgen. En die had dat gezamenlijk geloerd kunnen ze beter overbrengen. En dat is eigenlijk, denk ik, wat er in Boedenpost wat ontbreekt. Dat iedereen de wij naar het gemeentehuis vinden kan, maar een gezamenlijk loert, dat zit je nou in deze dwarpvisie. Ja. Ik vind dat wel een interessante gedachte. Ja. Ik heb in Veenhuizen wel adviezen joend. En daar werd alles voor regelen. Hè? Dat wie een gevangenisdorp en daar wie een soort ambtenaren en daar werd het voor regelen. Ja. Ja. Het is meer bestuurlijk. Het is het is ook wel een bestuurlijk dorp. Er zitten wij natuurlijk een heel veel ambtenaren en die wender. Ja. Vroeger kwam de ambtenaar op fiets naar het gemeentehuis en die reed door de week en die waren onsprutsen en zei, hey, maar die kansjes even knippen. Ja. Dat is nog net meer zo. Ja. De ambtenaren die wij in het gemeentehuis hebben, is een hele jonge organisatie. Nou, dat hij meer in het gemeentehuis. Ik ben ambitieuze ambtenaren die leren het trucje op het gemeentehuis in Nachtkarsel en vervolgens gaan ze naar een grote gemeente, want dan kunnen ze meer vertellen. En dus die belutsen niet van die ambtelijke organisatie en die is er in meerdere mate. En dat hindert op zich eigenlijk niks, want ambtenaren doen het net. Voor, die ben in dienst van een meerskip, ik het zal maar even zeggen. En dus daar moet je net afhankelijk van wezen. Dat is nou precies wat eigenlijk in deze dwarsvisie uitdragen willen. Het dorp kennen het wel. We hebben dat samenboen in dit boekwerk. En dat maakt het een stuk makkelijker. Want je krijgt al onjoeg in het participatiebeleid. Dat zit heel op agenda in alle gemeentes. Ja, dit is denk ik een super vorm van participeren. Wat makkelijk om te dragen is. Volgens mij is het dat de meesten gewoon zelf aan de bak moeten. Mailenkoor, Mierskip. Ja. Nou, daar hebben we een beetje meer dan een dorp gedragen. Precies. Inderdaad het goede punt. Ja. Wat mij betreft, geven wij vierden toch nog even met het Elvis-nummer. Ja, liever afpraten dat wanneer de zaken wat concreter worden. Hè, wanneer inderdaad iets in uitvoering. Maar het wordt wel spannend natuurlijk. Ik heb van gelezen dat de gemeente had een sluitende begrutting. Ja. Voor het eerst sinds een hele hoop jaren gaat het wel redelijk goed met Kasper. Dat had ik wel de minder vastingen. Dus ja, dat is alle redenen sinds maar om... Maar die trek van nou dat er haast wel in komt. Ja. Ja, nee, maar goed, maar ik ben wel nog een paar keer daarin naar Kasper. Maar dit is dus duidelijk, dit is het begin van een proces en net het einde van het proces. En dit is de uitdaging van de gemeenteraad van luisteren naar je inwoners. Ja, maar dat houdt ik in dat je hem als burgergroep, de vinger aan de pols houden. De burgergroep bloed bestaan. Okay. Ja, die bloed bestaan en die slaat op het trommel. Onhouden als stoverij, zegt hij. Zo is het. Altijd, tegen dank. Dankjewel.